Regio-deal, heel wichtig van wat is Friesland. Stedelid, rietslid en wethouder. FNP'er Pietje de Graaf neemt na meer dan 24 jaar politiek afskiën. Het gevoel is nog wat onwennig, maar het wie het oors. Net gedwongen moest ik dus stapjes steeds maar. En dat is dwaande maar die revalidatie. Dus in het begin had er net zo volle erg in. Maar ja, je leest het in de kranten en je denkt van ja, ik doe er net meer om mij. En dat viel wel een beetje eenzaam steeds maar. Maar het gaat er gewoon weer terug. En het leven gaat er gewoon terug. Dus wat dat betreft denk ik dat ik heel goed op een goede weg ben met mijn zoons. En ja, en dat ik dus relativeren kan wat er gebeurt. Maar ik ben wel heel blij om te zien wat ik dus in gang zet dat het alle weer voortgang vindt. De Graaf doelt er mij op de laatste 3 jaar als wethouder in de gemeente Noord-Est-Friesland. Mij terug gaat Tadwan koenen de Benelux Tour, de Waardopera, een beweegpark in het Tolhuispark en een tichtal orenprojecten terug vinden. Ik ben juist de mensen die te doen. Je ziet dat in Halle met Bruisend Hart, hoe ze daar. Maar al die vrijwilligers die gedwaande binnen om het vuilkoor te krijgen. Ik denk, ja, dat ben de mensen die te doen. Ik heb een onzet Jan kind, ik heb een bij helpen kind. En dan is het mooi om te zien dat het echt vertuten dien had. Van 2011 af wie de Graaf al wethouder in Dongeradeel, wat letter opgie in Noord-Est-Friesland. De Graaf had haar al die jaren tierenbod inzet voor de cultuur en voor de mierskip. De dwarpen en de stad budgetten een heel soort voor haar. En als ik, waarom zie ik net zien hier, dan denk ik van, zien die verliezen broers dak om ze net als nou. En ik weet niet dat het mijn verdienst is, het is meer de verdienst van de mensen die de schouder eronder zetten. Waarin dat wij altijd weer mij helpen, mij. Maar dat is wel het verschil. Van 10 jaar lang, je ziet ook bij admiraliteitsdagen wat voor uitstraling dat had, net alleen nog die dagen, maar ik daar en jonken. En dan denk ik van, prachtig mooi om daar op rond te zien, op zo'n mooie tijd. Wethouder ben je altijd. 24 uur dijs, zo'n dagen in een week. En de stilte die er nou is, bloot nog wel even wennen. Dan alles een keer af te winkelen wie is of ergens wie is, dan klammen ze die wel om van, oh, je bent wethouder net. Ja, maar je is even jaren. Wat vind jou er nou van? Dus je weet het nooit vrij. Dus wat dat betreft ga ik dat nou net meer. Maar ja, ik mis het werk wel en ik mis de mensen, de moeite, maar mensen mis ik.